Er zijn tal van redenen om een auto te chiptunen. Meer comfort, brandstofverbruik omlaag te brengen of lekker sportief rijden. Maar waarom zou je dat doen met een camper? En is dat niet schadelijk voor de motor? Heb je dan nog wel fabrieksgarantie? Deze vragen en nog een aantal meer gaan we beantwoorden in deze video. Joep, jij staat op het punt om deze camper te tunen. Waarom zou je een camper tunen? Nou, dat is eigenlijk niet zo moeilijk. Het is vrijwel zonder uitzondering heel prettig om bij een camper wat meer trekkracht te hebben. Het vergemakkelijkt het rijden in de bergen, dus je komt makkelijker heuvel op. Het vergemakkelijkt het inhalen van bijvoorbeeld vrachtwagens. En indien nodig kun je sneller wegkomen uit een situatie waarin je niet wilt zijn. Kun je elke camper tunen? Ja, bijna alle campers kunnen getuned worden. We hebben vandaag een Fiat Ducato, maar ook een Mercedes Sprinter, Ford Transit, Peugeot Boxer, nou ja, noem maar op. Vrijwel alle enigszins moderne diesels, zeg maar vanaf het jaar 2000 en jonger, zijn goed te tunen. Voorwaarde, dat is wel een belangrijke kanttekening, is dat de motor van een camper gezond is. Dus dat er een goede basis is om aan te passen. Oké. En hoe controleer je dan of de motor gezond is? Nou, we hebben verschillende manieren om dat te doen. Maar om dat te laten zien, kunnen we het best even een stukje gaan rijden. Lijkt me een goed idee. Zo, voordat we gaan proefrijden, of tunen uiteraard, begin ik altijd met het uitlezen van de auto. Daar gebruik ik dit kastje voor. En daarmee ga ik het geheugen van de motormanagement computer uitlezen. Dat is ook de computer die we aanpassen bij een chiptuning. En ik ga controleren of daar geen storingscodes in staan. Die kunnen duiden op nu al aanwezige of op handen zijnde problemen. En we willen hem alleen maar tunen als hij gezond is. Even kijken. Nou, hier zegt hij geen codes aanwezig. Dat is een goed teken. Als er wel foutcodes waren geweest, dan had ik ze geregistreerd. Dus even opgeschreven welke. Een screenshot gemaakt. Ze gewist. En was ik gaan proefrijden om te kijken of die codes terugkomen. Wat we ook gaan doen tijdens onze rit, dat is een aantal hele belangrijke motorparameters bekijken. Dus ik kan temperaturen, drukken van brandstof, luchtdruk, werking van de turbo, dat soort zaken kun je heel mooi in beeld zien met dit apparaat. En dat is voor mij hele belangrijke informatie om te bepalen of die motor gezond is. Dus ik ga nu een aantal parameters instellen en dan gaan we rijden. Oké. We hebben nu een aantal belangrijke motorparameters ingesteld en die data die kunnen we opnemen tijdens het rijden. Nou, dan rijden we eerst de motor eventjes goed warm en dan laten we hem een paar keer op volle kracht werken. Die opgenomen data van zowel het rustige rijden als het even stevig laten werken van die motor, die beoordeel ik dan als ik verderop even ergens stil ga staan. Dat geeft een goede indicatie van de werking van de turbo, het brandstofsysteem, temperaturen in de motor. Buiten dat hebben we natuurlijk al heel veel campers getuned, maar ook onderhouden en gerepareerd. En daardoor weten we, ook vanuit onze ervaring als revisiebedrijf en dieselspecialist, precies hoe zo'n motor moet klinken, hoeveel vermogen die ongeveer hoeft te hebben. Dus als er iets aan zou mankeren, dan hebben we in een hoop gevallen niet eens die uitleeskast nodig, maar dan merken we dat al tijdens het rijden.
En hele kleine afwijkingen van een paar pk, die voel je sowieso niet. Maar zo'n rit gecombineerd met gebruik van die apparatuur, dat vertelt al eigenlijk het hele verhaal. Om het verschil van de aanpassing die we vandaag gaan doen beter in beeld te brengen, gaan we ook nog een aantal acceleratiemetingen doen van situaties die veel voorkomen met een camper. Dus optrekken van 40 naar 80 km per uur, van 80 naar 120. Dus bijvoorbeeld, wat gebeurt er nou tijdens een inhaalactie? En dat doen we dan in de daarvoor juiste versnelling. Dus in zijn 4, zijn 5 of zijn 6, als je op de snelweg zit. En dat gaat een goed beeld geven van het verschil wat zo'n tuning maakt. Als we zo meteen terug zijn in de werkplaats, doen we ook nog een visuele controle. Dus we zetten de auto op de brug, maken de motorkap open en dan gaan we ook nog een aantal zaken controleren. Nou, we gaan nu even de verzamelde data bekijken. Dat heb ik dus opgenomen tijdens die hele tijd rijden en daar kan ik nu doorheen scrollen. En kijk vooral of de minima en de maxima die behaald zijn kloppen. Of bij stevige belasting die drukken mooi gelijkmatig blijven. Geen rare pieken en dalen in zitten, maar het ziet er eigenlijk heel normaal uit allemaal. Dat is mooi. Vast onderdeel is dus een visuele controle onder de motorkap. Ik pak even mijn lamp erbij. Zo. Door een relatief kleine motorkap is de ruimte hier beperkt van wat je kunt zien. Maar alsnog ga ik hem wel even controleren. En ik ga kijken naar lekkages, uitgedroogde slangen. Zit alles vast? Als er echt grote problemen waren geweest, dan hadden we die tijdens de proefrit al wel geconstateerd. Dan zie je het terug in de motordata, dan hoor je het, dan voel je het aan de prestaties. Maar alles voor de betrouwbaarheid. Een veel voorkomend probleem bij de Ducato's is dat het gasklephuis kapot gaat. Nou, dat is bij deze auto al vervangen. En omdat de ruimte hier zo beperkt is, kan je wat betreft lekkages en dergelijke vanaf de onderkant eigenlijk meer zien dan vanaf de bovenkant. Dus we gaan hem even optillen. Ook hier onder de auto ziet het er allemaal keurig uit. Alles zit vast, er zitten geen droogtescheuringen in slangen, hij lekt geen olie, koelvloeistof of andere sappen. Ja. Ik zie eigenlijk geen enkele reden om deze auto niet te tunen. Maar je haalt dus meer vermogen uit de motor dan zoals de fabrikant dat bedoeld heeft. Is dat dan niet schadelijk? Nee, dat is in dit geval niet schadelijk en ook niet helemaal juist. Een verkeerd uitgevoerde tuning, laat daar geen misverstand over bestaan, kan wel degelijk schade veroorzaken. Hetzelfde geldt voor tuning uitgevoerd bij een auto die niet gezond is, dus waar al defecten in zitten. Als je die niet eerst oplost, dan loop je ook kans dat je hem alleen maar erger kapot maakt. Maar deze auto bijvoorbeeld, en dat geldt voor heel veel verschillende auto's, is met éénzelfde motor met verschillende vermogensvarianten geleverd. Die motor die is identiek aan een 160 pk variant. Dus de motor zelf, de verstuivers, de turbo, de koeling is tussen de 130 en de 160 pk variant allemaal hetzelfde. Alleen de computer die motor aanstuurt, die is anders. Die zorgt dat hij meer of minder vermogen levert. Nou, wat we bij deze auto gaan doen, is hem upgraden naar de 160 pk variant. En dat is precies waar die motor voor gemaakt is. In sommige gevallen kunnen we hem ook nog verder upgraden. Maar ook dat doen we altijd met oog voor de marges die erin zitten. Met respect voor het materiaal. En dan kan hij dat prima hebben. Oké.
Nu is het moment gekomen om de software uit de motorcomputer van de camper te kopiëren. En daarvoor hebben we een laptop nodig. En dit stukje speciaal daarvoor bestemde apparatuur. We doen dat via de diagnosepoort van de camper. Die aansluiting kun je gebruiken om diagnoses te stellen aan de auto. Of bijvoorbeeld een software update uit te voeren. Nou, software updates, dat is iets wat veel voorkomt in het begin van de levensduur van een auto. Dus de eerste paar jaar. Maar als ze zoals deze wagen rond een jaar of 10 oud zijn, dan komen die in de praktijk niet meer. En wat is de volgende stap? Nou, we hebben nu de software uit de motorcomputer gekopieerd. En daarvan slaan we een aantal kopieën op. Eentje op deze laptop en eentje op een veilige plek bij ons op de server. En een derde kopie, die wordt aangepast naar de specs van de 160 pk variant. En programmeren we straks met deze laptop terug in de motorcomputer. Als de camper getuned is, komt die dan nog wel door de APK? Deze in ieder geval wel. Wij doen niets aan deze auto waardoor die niet meer voldoet aan de eisen die de wet eraan stelt. Dus de APK is geen enkel probleem. Oké. En hoe zit het met de fabrieksgarantie? Heb je dat nog als een camper getuned is? Die vraag die krijgen we vaak. Dat wisselt per camperfabrikant of zelfs verkoper. Dus als de camper jonger is dan 2 jaar, want zo lang is de fabrieksgarantie meestal, en je overweegt om te tunen, dan is het slim om aan je dealer te vragen, dat is degene die de garantie moet verlenen, van joh, als ik hem heb laten chiptunen, zit er dan nog garantie op of zijn er uitsluitingen? Dat is de moeite van het checken even waard. Ja, zodra die uit de garantie is, maakt dat niet uit. En wat mij betreft maakt het sowieso niet uit. Want we doen niks met de techniek waar het niet voor bedoeld is. Ze kunnen er gewoon tegen, mits gezond. Joep, jij bent nu de software opnieuw aan het programmeren in de motorcomputer. Dit gaat allemaal best wel snel. Zou ik hierop kunnen wachten? Ja, in de praktijk kun je daar als klant wel op wachten, maar het wordt een vrij lange zit. Dus wij adviseren van joh, laat die auto bij ons achter. Over het algemeen is het in 1 werkdag echt wel geregeld. Het kan nu wat sneller omdat we deze camper al een dagje in huis hebben. Dus we hebben het allemaal voorbereid. Mocht hij nou van ver komen en heen en weer rijden eigenlijk heel veel gedoe zijn. Ja, we zitten midden in de Utrechtse Heuvelrug. Je kan hier prachtig wandelen, fietsen. We hebben een paar musea in de buurt, leuke restaurantjes. Dus je kunt je hier prima een dagje vermaken. In de praktijk duurt het ook geen hele dag, maar een uurtje of 4 zijn we vaak wel onderweg. Oké. Nou, tuning zit erin. Dan gaan we weer testrijden. Weer nemen we de computer mee om het een en ander aan motordata te bekijken. Kijken of er geen foutcodes ontstaan. We rijden de motor weer lekker warm voordat we hem stevig gaan belasten. En dan gaan we gewoon kijken of die lekker rijdt. Of alle data binnen de marges blijft. En nog wat metingen van de prestaties doen om het verschil aan te tonen. Hoewel dat eigenlijk ook nu al heel goed merkbaar is. Vooral dat extra koppel levert zoveel souplesse op tijdens het optrekken. Je kan schakelluier rijden zonder dat je vermogen tekort komt. Je krijgt gewoon het gevoel dat de motor wat minder hard hoeft te werken. Ik vind het altijd een soort magie. Dat is het natuurlijk niet. Het is gewoon mechanica en elektronica. Het is ervoor gemaakt, het kan het doen. Maar het is een heel prettig gevoel dat het volledige potentieel benut kan worden op een veilige en betrouwbare manier. Geen enkele auto of camper wordt slecht van een beetje extra souplesse, zullen we maar zeggen. Ja. Dus nu even een mooi plekje opzoeken waar we die metingen kunnen doen. En dan gaan we eens wat cijfers met elkaar vergelijken.
Dat hij lekkerder rijdt, dat was volgens mij wel duidelijk in de video. Maar nu is het tijd voor wat harde cijfers. Van 50 tot 80 km per uur, wat hadden we voor de tuning? Toen deed hij daar 9,7 seconden over. Zo, dat is nu 7,2. Daarna kwam de meting van 60 tot 90. Daar deed hij 10,9 seconden over. Dat is 8,2 geworden. Dan hebben we van 80 tot 100. Dat is 8,1 seconden. Dat is 7,1 geworden. Let wel, dat is 1 versnelling hoger. Dus dan, dat is al een relatief laag toerental. Die motor is dan helemaal op zijn gemak. Maar ook daar is hij dus veel krachtiger geworden. En 100 tot 120, zeg maar. Even inhalen op de snelweg. Dat was 14,7 seconden. Zo, en dat is 10,2 geworden. Dat is bijna een derde vlotter. Dus waar je voorheen eigenlijk een inhaalactie moest plannen, vooruitkijken, gaat dat allemaal wel? Kan je het nu eigenlijk met het grootste gemak voorbij steken. Bent u naar aanleiding van deze video benieuwd wat de mogelijkheden zijn voor uw camper? Of heeft u aanvullende vragen? De mensen van Garreg Techno Center staan u graag te woord.